Sponsoren stellen ultimatum aan directie Heerenveen. Beslissende fase LJODK voor Hoornhavening. En Dirk Buitenzorg knapt op van castratie. Het is maandag 11 februari. Dit is de sport in Boppenslag. Goeien, in dit programma alles over de sport van het Oude Weekend. En naast al neemde onderwerpen ik nog omtinkend van de topscorer van Sportclub Heerenveen. En dat is Alfred Finn Bogason. Maar we beginnen met de actuele situatie bij Sportclub Heerenveen. Want na een groot artikel in de Volkskrant over de rol van directeur Robert Veenstra werd het heel iets onrustiger bij de club. Het personeel is benauwd en ook ontevreden over de directie. Supporters roeren haren en nu komen de sponsoren ook al in actie. Ze stellen een ultimatum onder hier van commissarissen. Kwart zijn, het is crisis. Ons coach is collega Roelof de Vries. Roelof, wat is nou het laatste nieuws omgaan die sponsoren? Nou, er is een groep sponsoren. Jonge man die rocht zich haar nou op de rie van commissarissen. Komende waasje is daar een peteerroer tussen die sponsoren en de rie van commissarissen. En de sponsoren willen gewoon één ding uitdwingen. Dat is een extern onderzoek naar de gang van zaken op dit stuit bij Heerenveen. Jeder woe voorzitter Riemen van der Veld, dat ik al. Dat willen zij dus nou weer. Want ze zijn gewoon net blied, maar het beleid op dit stuit van met name de directie en Robert Veenstra in het speciaal. Sponsoren, sinds de club komt alleen nog maar negatief in Nijs. Op dat is het tal sponsoren van Roemeroen van 1200 naar 700. En wat betekent het dan heel concreet voor Robert Veenstra? Nou, er komt een onderzoek. Ik ga er eigenlijk maar vanuit. Want de rief van commissarissen Kingier, Soenjes is het net onderuit. Als het onderzoek er komt, dan zullen we dus benammen gaan naar het functioneren van onder andere Robert Veenstra. Nou, de directie bestaat uit Joost Step en Johan Hansma. Nou, Step is de commerciële directeur, zit er eigenlijk nog maar correct. Dus je kennis is misschien gaat het er net echt over. Johan Hansma zit er nou al wel wat langer. Gaat sportief vanzelf net zo goed. Dus je kan je afvragen of het daar misschien over gaan zal. Maar hij had ik net heel volle financiële mogelijkheden gewoon. Dus het zullen benammen rochtje op Robert Veenstra. Het gaat daarbij over het personeelsbeleid bij Sportclub Heerenveen. Er is sprake van een angstcultuur bij Heerenveen. En Ierlien gaan wij daar eigenlijk al een reportage over horen. Dan even daar even een stukje naar zien. In de organisatie regeert Veenstra mij Hudde Hoorn, melden anonieme bronnen binnen de club. Ze hanteert hij het zogenaamde gele kaartensysteem, een soort van waskoging. 2 keer giel is per direct ontslag. En dat zorgt ervoor dat het personeel benauwd is voor Robert Veenstra. Kritiek wordt ek net accepteren. Veenstra komt hield iets meer op een eiland te staan en had net volle vreun binnen de club. Ja, dit is een reportage van alweer meer dan een Ierlien. Ja. Wat is er in de tussentijd eens verloren? Nou ja, je moet dus eigenlijk stellen, net zo heel volle. Die angstcultuur die er hing bij Heerenveen, die hing er nog altijd in. Meesten willen eigenlijk niet zitten, binnen bank voor haar een baan. Zorgen eigenlijk heel tieten om hun schouder van, ja, is Robert Veenstra in de buurt? Kunnen wij hier wel gewoon werken? Kunnen wij zitten wat dus het west zit? Nou ja, dat is nog altijd het probleem. Meesten willen ik net naar boeten treden, dus het bloedt alweer anoniem. Waar we in die reportage vorig jaar ik gewoon over het gele kaartensysteem wat ze uitbrengen. Maar er is nou toch een soort van brandbrief kwam van de ondernemingsrie richting de rie van commissarissen. En dat is misschien wel een beetje afwachten wat daar nog eventueel uitkomt. Dus de bal luidt ik echt wel bij de rie van commissarissen op dit tijd. Maar de nieuwe vastzitter Wino de Jong. Wat gaat die aan dan? Nou, het probleem bloedt dus wel een beetje bij die anonimiteit. Want je kan wel wat zitten, richting de parsen, richting US, maar dat gebeurt ook bij Orenmedia. Maar elke keer is benauwd. Ja, maar elke keer is benauwd. Dus er is geen die maar de voet op tafel slaat. Nog nu 2 maanden niet vol. Een voorbeeld van mensen die vol wat zijn. Onder andere Gerald Sibon, Art Pieler en Maarten de Jong. Ik oud personeelslid bij Heerenveen in Boppenslag Café. Wij hebben ons wel eens afgevraagd van, weet een raad van commissaris bijvoorbeeld wel wat er onder het personeel leeft? Ja. En dat is heel bepalend. De eerste periode was met Fop en Gert-Jan. Nou, dat was met Fop nog geloof ik. Ja, en de tweede was met Gert-Jan. Nou ja, toen had ik echt nog wel het gevoel van dit is echt leuk Heerenveen. En toen ik voor de laatste keer terugkwam, ik heb het leuk gehad met de jongens. Maar het had voor mij gewoon ook niet meer de sfeer in het stadion met de mensen. Je proefde gewoon. Iedereen had echt zoiets van, niet helemaal lekker in zijn vel. Niet van 5 jaar terug geweest. Nee. Ik snap wel dat je als club zijnde een bedrijf wordt. Hè, maar daarnaast hebben ze voetbal. Maar vroeger was het voetbal en het bedrijf stond ernaast. Hè, en die kant moet je weer op. Hè, en dat mis je gewoon. Het contact, wat Gerald ook al een beetje aangeeft, vroeger met sponsors en supporters, was veel heel anders. Alles was veel opener. Het is nu veel gesloten.
Ja, dit weer een uitsturing van 29 november van het Boppenslagcafé. Ja. Maar Roelof, hoe zit het nou eigenlijk met de relatie tussen aan de ene kant Robert Veenstra en aan de andere kant de erevoorzitter Riemer van der Velde? Ja, die is gewoon net goed. Dat kunnen we wel concluderen. Die is verpest, om het samen te zeggen. Met name als je de voorklanten van de oude sneur lezen hebben, daar inside Robert Veenstra, Riemer van der Velde, de oud-vastzitter. Dat is een man die dwaande is, maar zijn laatste stuiptrekkingen. Ja, dan, dat zou het ook nog. Ja. Ja. En logische vraag natuurlijk, maar hoe nou verder? Commandatie is gewoon belangrijk. Het peteert tussen de nieuwe sponsoren en de rier van commissarissen. Onder leiding van Wino de Jong stappen die terug. Wat doggen die maar dit peteert? Neem deze kritiek serieus. Zo'n beetje de vraag, krijg je dan misschien ook wel een beetje een sneeuwbaleffect in? Want stel nou dat de rier van commissarissen zei, we doggen hier niks mee. Wat doet dan een groep sponsoren daar weer achter? Want die groep sponsoren zei wel van ja, we hebben wel 50 tot 100 sponsoren daaromheen. Gaan we om eens heen staan. Dat is een enorm sponsorbedrag. Ja, dat gaat net om, want die nieuwe sponsoren gaat dan om €50.000. Maar het sponsoren binnen bij Heerenveen essentieel. Dus als die al je foto erin, dan gaat Heerenveen een nog groter probleem dan dat zal hebben. Maar het gaat er uiteindelijk om, komt dat onderzoeker? En wat is dan de conclusie uit het onderzoek? En dat bepaalt uiteindelijk de toekomst van Robert Veenstra. Oké, dank van die komst hierheen, Roelof, van die uitlis. Want de crisis in de top en de angstcultuur op de werkvlier bij Sportclub Heerenveen, ja, daar vernemen de voetballers bij Heerenveen net eens een soort van. Allereerst, dat zeggen ze. Het voetbalgedeelte zit blijkbaar los van wat er bad op de werkvlier. Aaron Sneun, water mij 2-2 league spelen, tjen VVV. In de slotseconde zwaar topscorer Alfred Finn Bogerson voor de leaguemakker. De spits uit IJsland is op dit stuit een van maar een paar jochtpuntjes bij de club. Het huis van Alfred Finn Bogerson is inrichten als dat van de meeste voetballers. Kele morren, een grote bank, maar vooral een heel grote televisie. Alleen nog een bal met het logo is het bewijs dat we hier te krijgen hebben met de topscorer van Sportclub Heerenveen. Alfred Finn Bogerson als Heerenveen de bal daar in het doelgebied weet te houden. VVV hem niet weg. En om de sfeer er wat in te brengen op deze koude snijtemidje zwaartje wij van de muziek. Het is uiteindelijk carnaval. Straks na tweeën, dan gaan we met z'n allen naar beneden. Wie is daar? Hij zingt, er staat een paard in de gang bij buurvrouw Jansen. Ja, als je houdt van deze muziek, dan moet je echt dronk bent wanneer je lust ernaar hebt. Alfred Finn Bogerson is dit seizoen al goed voor 16 doelpunten. Nog niet eerder scoorde hij safvolle doelpunten in 1 seizoen. En topscorer van Nederland worden is wel iets wat Finn Bogerson dwande houdt. Voor dit seizoen denk ik dat niemand had verwacht dat ik ben een van de 2 of 3 topschutters. Maar ik denk dat het heel raar is dat iemand op zijn eerste seizoen strijdt voor de topschutterstitel. Maar natuurlijk, ik ben in sport om te winnen. En elke wedstrijd en elke competitie dat ik zit in, dan wil ik winnen. En nu zit ik in een positie dat ik dicht bij de topschutter staat. En natuurlijk wil ik dat winnen. Ja, want dan kom je thuis en dan heb je 1 keer gescoord. En dan denk je van nou, ik sta op gelijke hoogte met Wilfried Boni. En dan kijk je op teletext en heeft hij ook weer 2 keer gescoord. ja, dat is iets dat ik kan niet controleren. Ik ben alleen bezig met mezelf. En hij is een heel goede speler en een heel goede ploeg. En dat kan ik niet controleren. En wie is de beste spits op dit moment in de Nederlandse competitie? Wilfried Boni, denk ik. Weet je wat ik wel zou willen zijn? Weet je wel wat ik zou willen zijn? Een bloemetjesgordijn. Wat is een bloemetje? Een bloemetjesgordijn. Nou, Een gordijn met bloemetjes. Ja, een gordijn met bloemetjes. Dat wil ik ook. Als liedjonkje is Finn Bogerson zijn favoriete club Manchester United. En als hij 18 jaar is, spreekt hij uit dat hij zelf echt zijn yield verdienen wil als voetballer. Finn Bogerson voetbalt in Zweden bij Helsingborg en bij het Belgische Lokeren. In de simmer betelt Heerenveen zo'n €150.000 en tekent hij een contract voor 3 jaar. Maar de onvaller is eerlijk als hij zegt dat hij Heerenveen broekt als springplank. Mijn grootste droom is natuurlijk is om voor Manchester United te spelen. Dat is mijn club. Sinds ik was 5, 6 jaar oud en ben nog een grote fan van United. Maar als klein jongetje had jij een poster van Manchester United boven jouw bed? Ja, dat kan ik eerlijk zeggen. Ja.
De prestaties van Heerenveen rinnen net parallel aan de prestaties van Finn Bogason. De onvaller in de pictures zit, bevindt zijn ploeg hem in de sportieve malaise. En als het gaat over de oorzaak van het minder presteren, verwiest ook Finn Bogason naar alle spelers die Heerenveen in de simmer verlitten na. Dat gebeurt elke jaar. Dat je moet altijd een nieuw team hebben, nieuwe spelers, heel veel wisselingen. En ja, dat is lastig voor stabilisatie. Ja, want ja, je zegt het zelf al, bij Heerenveen gaat de beste spelers gaan weg. Nou, Filip Juricic heeft al aangegeven dat hij in de zomer weggaat. Ga jij ook weg? Dat weet ik niet. Maar de beste spelers gaan weg. Ja, dat is jouw woord. Jij bent topscorer. Ja, het gaat goed, maar ja, ik ben hetzelfde als andere spelers. Als een goede club komt dat ik voel goed en ze betaalt naar Heerenveen een goede prijs, dan ga ik. Als het is de juiste stap voor mij. Maar goed, als je er nou nog 15 in knalt, dan gaat Ferguson bellen. Dat hoop ik. Je hebt mijn nummer nog. Hij heeft je nummer. Ja, ik hoop dat. Carnaval is morgen alweer voorbij, maar het feest bij Finn Bogason, dat jit nog wel even terug. Dat wordt weer lachen, dat wordt een dolle boel. Hatsje, de brekken spannende tiernoen voor de kwartballers van LDO DK. De Grieksten staan uit 10 wedstrijden op het ene plak in de Kwartbal League. En de komende weken zullen ze punten helemaal om net na 1 seizoen voortendaliks weer te degraderen. Oude Sneun kwam kopper PKC uit Papendrecht op een site in Sporthal Kwartswegen. Al meer dan 35 jaar is hij de grote vernijer van het korfbalboen. Oud-boenscoach Ben Krum. De kunststofkoer, de skotklok, maar ook de oprichting van de Korfbal League binnen mij een gevolg van de visie van Ben Krum. De joerdijstige coach van PKC is dan ik tegenwies met het league debuut van LDODK. Nou, in de eerste plaats ben ik heel blij dat de Korfbal League nou ook een vertegenwoordiger heeft in Friesland. De bedoeling is altijd geweest van de Korfbal League dat we topkorfballen spreiden. En het zuiden is nog niet zo ver, het oosten nog niet, maar noord wel. LDODK-trainer Jan-Sjoerd Pool is scorst en mij deze keer dus net coachen. In contact met een vrouw. Zijn ploeg krijgt vaak de complimenten van de spulwijze, maar daar krijg je uiteindelijk geen punten voor. Nee, dat moet ik een keer oosten, maar ik ben er wel van het ziel als je goed speelt. Nou, dan komen die punten op een gegeven moment komen wel. En daar geef ik voor. Dus Jood is ik een wedstrijd voor u van investeren in de toekomst. En die toekomst sluit heel tegenbij, want wij weten ook dat de competitie binnen nu en 4-6 weken beslist wordt. De coaching is deze keer in handen van zijn assistent Bart-Jan Scheenstra. En hoewel het PKC de koprenner is, zocht Paul mogelijkheden voor zijn ploeg. Nou goed, in ieder geval vrij spelen, dat is heel belangrijk, maar wel voor de winst gaan. En ik denk dat wij thuis altijd een kans om te winnen. De uitwedstrijd in Papendrecht kon LDODK lang partij aan, maar doe het in het laatste kwartier mis, 29-21. Sneun hoop LDODK langer bij te blijven en misschien zelfs voor een verrassing te zwargen. Maar de doelpunten binnen het uur in het begin. Want eerst na 7 minuten is dit de eerste goal. André Zwart van Oorstaan, maar de achterstand staat dan op het boord. 1-2. En daarna docht blikken wat een sterk team PKC had. Met slangenmensen die het oerel met de handen tussen zitten. Met een sterke rebound draaiden ze de verdediging van LDODK bij tijden helemaal het snot verdedigen. En zo konden de Papendrechters in een dik kwartier uitrennen naar een 8-1 voorsprong. En dat is wel een heel groot gat en een grote teleurstelling van de Gediksters. Aan alle kanten worden ze uitgetroefd. Het blok van achteren op André Zwart. En dus werd de onval voor PKC. De koprenner die het voor het skoft nog meer dienwerk maakt. En mij alweer 5 de kleikamer op ziekje mij. De ploeg van Ben Krum en Jan de Jager op een riante voorsprong. Wij weten gewoon, en dat kun je elke wedstrijd lezen, dat het eigenlijk van de doelpunten voor 60% van de 2 heren zwart moet komen. We hadden 2 scenario's en dat was gewoon hen 1 tegen 1 laten verdedigen door onze betere mensen. En de dames van het veld proberen te duwen. In de tweede helft had LDODK een heel soort werk om onder de druk bij te komen van PKC. En de kansen die dan forceerd worden, ja, die gaan dan ook nog mis. Betty Jansma met de trokbraak. En zulke bal maar erin op dit niveau. Zulke kansen krijg je net zo vaak. Aan de andere kant liet PKC zien hoe het wel moet.
Tussen 2 heren in is het Richard Kunst. Hij taamt daar 8 treffers. Die tjellit hoe het wol mat. Voor Bart-Jan Keenstra wie er net een soort ere te hellen in deze wedstrijd. Erwin Zwart liet zien dat hij het wel degelijk kan. Hij komt deze wedstrijd tot 5 treffers. En dat is onder zijn gemiddelde. En Jan-Sjoerd Pool, die kan vast bedenken hoe het verder moet. Want hij zegt dat zijn ploeg aan alle kanten voorbij spelen worden. En hij een hele grote nederlaag spelen waard. 25-12. De grootste nederlaag ooit nota. En ik nog thuis. Goed hebben we een klets aan de broek liggen, maar we wisten van tevoren dat we eens een keer zo'n wedstrijd spelen zo'n. Dat wil je net, maar je weet dat het een keer gebeurt. En nou, die hebben we nou aan en na een week weer herpakken. Net zien staan, het is een dikke nederlaag, denkt PKC-trainer Ben Krum, dat LDODK in de league blijven kan. Nou, laten we ervan uitgaan dat ze 9e worden. Dan hebben ze een hele goede kans dat ze de beslissingswedstrijd winnen. Nou, waarom zouden zij niet winnen van de tweede in de hoofdklasse? Dat kunnen ze makkelijk met deze ervaring. Alleen ja, ze moeten over meer schijven gaan scoren. Nou, we hadden in mijn optiek alles nog in eigen hand en dat is belangrijk. Eerst het doel is en het bloed nog steeds om minimaal de eerste plek te halen en daar geven we nog steeds voor. Dan de Stoorn in de Korfbal League. Maar nog zo'n wedstrijd te gaan is PKC dus de koprenner. LDODK staat op het 9e plak. En dat plak budget dus promotie-degradatieduels. Sneun dan speelt het LDODK thuis tegen DVO. En die komen uit Bennekom. Een paar berichten, want Antoinette de Jong is mij oermacht Nederlands kampioen allround bij de junioren A-worden. Het 20-jarige talent van Rotterdam woon in Den Haag alle 4 afstanden. In het eindklassement hier ze een vastsprong van 4,7 punten op de nummer 2, Julia Berendschot. Reine Anema van de Gediek, zij pakte het brons. En Arjan Stroetinga van Waskemar had snel bij de Vrootbekerwedstrijden in Insel het onderdeel massastart woon. Jorrit Bergsma van Oordeborn waard 5e. En het is alweer een skofkelien dat we wat jet ha oer Usderk. Het hinder van de sportredactie is castreerd en mas de nooi uitresten. Maar intussen is de training weer oppakt. En het is dit hier het ier van de weerhiet. Want dit var hier mat Usderk hem kwalificeren om vervolgens zijn eerste echte koers te draven. Ja, het wordt verloren, hij is vollenhoffelijker, hij biedt net. Het is nou een plezier om mee om te gaan. We gaan even waarom in de tijd. De tijd dat Usderk nog een dwesbongel wie. Nog het eens zo lang lien, november vliegen hier. Dirk hier de holle meer bij de vrouw als bij het draven en werken net mooi als hij de trailer in mast. Zo'n dwes is een barig, hè? Er wie maar één oplossing, het mes erin. Usderk waard castreerd en dat voelt net bij Elsenien lekker goed. Om te herstellen waard Dirk onderbracht in Drachten. Maar echt restig wie het net, want hij werd kidnapt door een oud ijsploeg. Ja, dit is de lege box van Usderk. Na Iersdag vonden we hem zoen waarom in Nijengeer. Gelukkig maar. En nu zit hij weer in Terband. Nou, hij zit er mooi bij, tussen die oren. Ja, mooi hè? Het kan nou. Ja, dit is zijn maten. Nou, dit is zijn grootste maat. Hier had hij alle dagen boeten. Maar boeten. En dat is nou vertrouwd, nou het er castreerd is? Ja. Ja, en hij vindt het mooi, ik. Dus de hele dag een tikketje. Hij leeft helemaal op. Ja. Hey, jongen. Is hij nou bot voor oren? Ja, hij is hij is heel lief, hè. Ja, hij wie al lief, maar nou wil hij net steeds... Hè, zo, hij wil je nou niet meer bieten en hij kan mooi met die oren biatje en hij hoeft net steeds met mij te biatje, zeg maar. Dus had het een goede set geweest? Een hele goede set geweest. Is vol een hoffelijke vorm. Kom maar gauw. Nooit Dirk hersteld is, moet er vanzelfs ook weer traind worden. Want de missie van de sportredactie is pas slagen als Dirk de baan op kan. De castratie had daarvoor goed uitpakt, want het werkje met Dirk is vol en hoffelijker. Ja, als je iets aan hem vraagt, dan moet hij eerst maar impeteren. Dan moet hij eerst, nou ja, vooruit dan maar. En nou zei hij gewoon, prima. Moeten we dan van? Nou, dan doen we dat. Leuk. Dus dat scheelt een stuk. Dat is wel fijn. De conditie die Usderk opbouwt hier is door de operatie en het herstel daarvan wel verdwoen. Dat is dus de eerste prioriteit bij de training.
kwarte sprintjes met die eerste one. Dat is goed voor zijn conditie, goed voor zijn techniek. Nou, en dan, ja, dat leidt hem maar krek aan hoe hut hij dan gaat. En hoe makkelijk als je dat oppikt. En hoe leuk als je het eigenlijk alweer vindt. Dan, ja, als dat al een keer goed gaat, dan kan het raap gaan. Hij komt goed, hè? Ja, hij komt goed. Ja, hij komt hartstikke best, man. Dus gewoon 2 keer tempo 20. Dus dan zit hij qua snelheid gewoon hartstikke goed. Ja, dan nou alleen een beetje conditie, hè? Een beetje macht erin. Nou, dan kan hij kan in ieder geval wel hut genoeg om gewoon te koersen. Maar Wiekers wat met die even naar de baan. Dus even zien of hij dat daar nou ik zo netjes gedraagt als thuis en trailerladen en dat soort dingen meer nice in operatie. En dan moeten we maar eens even wat droeg oefenen. De training zit erop en Sjoukje is tevreden. Dat geldt ook voor Huid Roel, die het blied is maar de verhoring van Derks karakter. Ja, het wordt verloren, hij is volonhoffelijker, hij biedt net. Het is nou een plezier om mee om te gaan. Dus Sjoukje nog zei van, kan hij dat hinderin op? Hij doet het met plezier, dat doet er wie er geen plezier. Omzien, maar die oud Steven Nekker van willen we weer pakken en zo wat. En dat is nou clear. Voor het project van Us Derk is en bloot nog wel altijd een yield nodig. En als je ook donateur willen willen, stuur dan een mail naar sport@omroepfriesland.nl. Alle donaties zijn welkom en met jouw help wordt de kans groter dat de missie om Derk uiteindelijk de baan op te krijgen, dat die slaggert. Nou, het is hier de sport op deze maandje 11 februari. Na je weekend, dan ben we er weer. En vanzelfs ook in ons nieuwsprogramma Joert en op internet omtinkend voor de sport in Friesland. Vanavond nog een hele gezellige jongen. Dag.